mensen. Zo mi futu marki de besu kufeni. Maar ik heb het niet specifiek over mij, hoor. Je weet, ik kom altijd met een onderwerp naar buiten. Hoe kan verstaan. Zo. Investering. Investeren in materieel. Investeren in het geestelijke. Het zijn twee. Saka Erko even. En nu zal ik beginnen naar Holland midden. Investeren in materieel. Investeren in het geestelijk. En ik ga specifiek praten. Vooral naar Akrioro, Blakamang, Lek Misrefi. Dat wat taki. Omen meti enyan kasaba. Mana kon koni we charaning. Zolang you go in you sabagrong. You kasaba bomba schadig. Na kon koni no mo weji aporning. Sere weji kon koni aporning. Omdat ugo shitake fufuru kasabakba. Dat die ushitaki akon koni. Go fufuru you kasaba. Dat wins na wan pingo. Go na you kasaba bong. Grawe ibe sha kon konikba. Dan a kon koni no mo charaning. Sere mo legwa onderwerp dis uit. Moet ik voorbeelden naar de trabo-volkingsgroepen. En niet om niks. Of mensen die het niet gaan willen verstaan. Dan moet kapenju in Ipchimoni. Wat is eigenlijk het probleem? Voor uno blakamang, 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 blakamang. Nanga apisi voor winti. Maar bro, kan je even baka voor verstaan maar pis dati. Te je look op vergelijking voor a kerkie, geloof, a EBG geloof, a Anitri geloof, het maakt niet uit. A Hindu geloof, a Ramadan, alla de man dat die Ariel de Waker, alla mala de Jampanesi. De onlukutaki den traba volkensgroepen abi eenheid. Dat altijd onolek kulturu. Obia bribi man. Nanga smasa eko ina winti geloof. E abi oorlog nanga taktaki nanga desrefi. Ik weet er alles over. Weten jullie waarom? Het winti geloof van jou en ik. Het geloof waarin jullie eigenlijk willen gaan geloven. Het stukje winti. Hoe moet ik het van mijn broken doen op Chimoni? Eigenlijk, lek van mij ja, midden bezig lange awinti geloof. Vinden mijn kinderen het niet belangrijk om met papa te komen zitten onder zijn tent. Weet je waarom? Ze vinden het saai. Het is niet aantrekkelijk voor ze dat ik ze ga sturen om in het bos te gaan om een kruid voor me te gaan halen. Dat ik kwam kruid van de mataki, van de tak wiri. Dat ik kwam broko kwam chima lembe Jimmy. Ze gaan vervelen als ik ze in de zon moet sturen. Ga daar misschien daar in Agotro. Go piki zo wat wiri Jimmy. Het is niet spannend. En daarom moet je kijken. Isap ote unulek blakamang. Eko ina winti geloof. Meestal te u ede hatunu. Isap ote weko ina winti bribi. Meestal te tekel nakunu. Isap ote weko ina winti bribi. Meestal na tesan mitu fosi. Dat tesan mitu nu. Dat we brib tak sande. Maar toch unek ba bribi tak sande. Dat mo broken junu. Keihard de baka. Zeiden meki a Hindoeïsme. Geloof. Aan het moment sawam ching. Hindoe stani geboren. De ma in raadpleeg a pandit. Altijd. Taki er is een baby geboren. Er is een kind geboren. We gaan eerst de geestelijke leider. Toch? Erbij halen. Want er is een kindje geboren.
Het stukje van het christelijk geloof. Je gaat naar de kerk. Zuster is zwanger. Er gaat bekendgemaakt worden aan de broeder, de voorganger, dat een kindje ter wereld is gekomen. Dan gaat men beginnen met de inwijdingen. En rituelen. Op de manier. Ook bij de Hindustanen. Maar weet je wat het probleem is bij UNO? Blakkamang. Men heeft ons altijd geleerd dat awinti obian of you no speed naini. De lero in awinti geloof dat je mine moeilijk no asanom ko moeilijk mee. Men heeft ons altijd geleerd dat bonu kampu nanga obia an of up chinengre. De lero altijd in awinti bribi dat je eigenlijk chinengre no mag gope bonu kampu de. Als kinderen daar zijn, bakru dape, takru apuku dape, san kana kip chinengre trowe. U verstaan? San kana kip chinengre trowe. Want abonu kampu, lainanga takru sani. Dat is wat ze ons hebben aangeleerd. En weet je wat ik zo frappant en stom vind voor UNO? Sa ik probeer dat u een chara eenheid ko in awinti geloof. Dan gaan jullie door met bedreigingen. Jullie gaan door met angst opjagen voor mensen. En daarom, bigi lummel ekona you. Sa iwan chakontap aleti pasi. Voor akurturu, yunanga de ekatak taki. Yunanga ding ekistrobi. Omdat wat ze is aangeleerd, willen ze niet loslaten. Men zou zeggen de oude systeem. Een nieuwe generatie voor Winti. Om het aantrekkelijk te maken voor mensen. Nee, de mensen zijn nog getraumatiseerd. Sabonuma doen aan het ding. En daarom ik wel lof de ego naar kerkie. Zeiden ik als aan het event pressie. Het stomme tijd die ons is aangeleerd vanaf baby af, heeft men ons tegengehouden dat we een bonumang, wa obiamang, wa masa horen bezig lang kulturu na wa takrumang. En doordien de malero nu dat we een takrumang, dat in bereken taki, het blijft ons achtervolgen. Het blijft ons achtervolgen. En het loslaten is ons een groot probleem. Reden waarom? Ik ga jullie weer een stukje geheim. De mensen die in de andere geloofsovertuigingen zijn. Vooral het stukje van de Hindoe. Ik ben iemand, ik hou van observeren. Het moment dat je ziet dat kwam Hindustani, hoe kan dat zo wani en dan ben ik met ik ben hier. Ik hou van observeren. Toch? Ik ben als een detectief. Mijn lobby onderzoek sani. Volgens mij op mijn mofotaki. Ik doe eerst hersengymnastiek voordat ik mijn mond open maak. Door al de mensen die zeggen dat ik stom ben. Ik zeg jullie altijd, ik ben stom, maar ik weet alles van je voorouders. Ik ben stom, maar ik weet precies wat jou was overkomen 10 jaar geleden. Ondanks ik je nooit eerder heb gezien. Ik ben stom, maar temis dong in mi odani. Temis do in mi tukaya. Dat mi kot bovenaan de bijiwang. Dat ik kan tegen mi geschiedenis aan u schrijf no sabi. Maar ik ben stom. Ator samwa teigunu. Teyushi. Waarom ik ishitaki vooral a Hindu geloof. Ze zijn ons altijd voor. Dan mag het zo zijn dat unutranga misschien moro ding in Akurturu, maar ze zijn ons kilometers verder dan sa unude. Zijn met mi taking? De wan blakkamang. De bezig en make money. De wan nengre de bezig is suku money. Dat is sapsa edu. Money na fesi. Obia na baka. Money na fesi. Obia na baka.
Mi bigis ma kurturu. Mi geloof na baka. A money na fesi. A materieel na fesi. A kromanti na baka. A bens na fesi. A apuku na baka. A bigi oso na fesi. A aisa na baka. U verstaan? U dama yesi. U dama mitrochi. U sap oteng. Dopot obia na fesi. Te abens no demoro. Te you oso bige vernietig. Te you shitaki bige pina. Te shitaka arrogantie voor you nanga you money sa you be abi. You know up next moro ye bige fal. Dat we lonko no na bonu kampu. Fu obia hor baka junu. Dat we lonkong e bribi no tak obia de. Dat na te we bige fal. Maar sa atrabo volk en groepen doen. Hij zet een structuur voor si. Hij pandit e kong. Hij streka san jamang. Hij beren san tap en jari. Hij bouwam ching tempel voor si. Fos ama bouwa bigi oso. Maar sap fa unu blakamande. We bouwa bigi oso voor si. We baya bens voor si. We koti schijn voor si. U arrogante no mars voor si. We meku money fosi. We luku ner tap trawa fosi. Dat we bige fadong. Dat we go store de obiamang. Dat we go store den bonumang. We go store den duman say hora grooviri. Letterlijk we go store den. Omdat het is jullie aangeleerd. Taki. Mina money go pay bonumang. Want mi lay nga materieel. A bens na mi gado. A bigi fela fu you na you gado. De 20 bus say abi na you gado. De 20 bigi truck say abi na you gado. A obia man na op de laatste plaats. You automarkt sa you abi na you gado. De bigi supermarkt na de bigi gold keti fu na u gado. Usap ote wo shitaki na apuku na basi. Usap ote wo shi ote dat na ingi na basi. Ote wo sap tak na de cabra na basi. To bigi pina. To begin fal. Dat we ko store de obiamang. De une bribi taki na ingi meki abi nyanti de. Teine bribi tak na apuku mekti de na dei. Meki shidaki je doe ondergrond. Je hebt sa money meki. Ieder krijgt een kans om rijk te worden. Maar je rijkdom is niet alleen het geld die je in je zakken hebt. Het is het verstand. En hoe je ermee gaat omgaan. Dat hebben jullie vooral niet. Vooral de blakkamang. Tewan blakkama ap money. Hij luku neer tap trouwang. Tewan blakkama ap money. Hij investeert eerst in wat bens. Daarvoor ste als je dat aufadong. Dan kan je investeren in wat truck. Maar bij de Hindustan is het anders. Het eerste dat de Hindustan gaat doen in de meeste gevallen. Als ze geld hebben verdiend. Gaan ze eerst denken. Hoe kan ik mijn geld verdubbelen? Investeren in een winkel. Investeren. Ze hebben goede adviseurs. Hij denkt gelijk. Ik heb geld gemaakt. Ik wil een poklijn kopen. Ik wil een dozer kopen. En als ik een dozer heb gekocht en ik begin te werken, dan weet ik dat ik een maandelijkse salaris heb. De blakkama niet. A blakkama niet. Hij investeert in zo'n biggie kitty. Na kitty na no inkomen jiu. Dat a kitty no cha inkomen jiu. Dat je biggie shidak ala de yo kapwan pisfa kitty. Wat je shidak a kitty. No ma ji nyang. A kitty na sma ai. A kitty anoa investering. A kitty na sma. Dat wat ik je wil gezien worden. Dat je na mo guduang. Na je na a jackie van familie. Na je na money hunt van familie. Je verstaan? Maar isap ote wo long. Esuku yepi. To kon snappen tak slagen na kunu. Dat te wo mitwa obiamang. Wan dumang. Sa o mek moeite. Fu mek moeite ji. Fu begi akunu. Fu begi de foto. Fu de sansa udu meestal. Do ongegeneerd. Do lagi. Do na boom. Wa money fu bij dozer. Wa money fu bij op een automarkt. Wa money werkt voor 100 gram. Dat ta obia ma actie wa money.
Fu mek moeite. Fu a geestelijke. Fu ka ahor bakaji u baka. Fa ahor bakaji unu. Toch? Dat meestal ook greedy pai op je man. U hebt zuchtig voor investeren in een geestelijke. A best belangrijk mora apuku. Maar te ubige viering. Tak we bige siki. We bige malengri. Slag en nakunu. We bige fal. Dat te ubige fal. Dat meestal doe na money paya op je man. Dat to paya op je man 100 euro. To paya 200 euro. Terwijl u apka de 10 grong. Dat te wan san waka fout. Dat we vergeten. A boom sama be duji unu. Lek op je man. Dat we kira man. Voor 100 euro. We wa kira man om 200 euro. We wa kira man om 10.000. Terwijl je bijna 30 wagi. Maar nee, bonu man no me kif gafesi. Obia man no me kif gafesi. Obia man moest een dofo. Obia man moest een baka planga. Obia man no mag bouw bigi oso. Het mag niet. Het mag niet. En daarom moet je kijken. Tede fal meestal. Dat mek de man taka singi. Sani de sani no de. Te san mitu sani de. Te sani no mitu sani no de. De waarheid. O bromunu. Im lukutak de meeste man sa ap money. Te slag bige nak ding. De kona op je kampu. Fu yep ding. If je probeert laat systeem de aksama wa 10.000. Ego sukwas mapa ma kafe na yepi fu 2.000. Want wa obia man no mag gona fesi. Wa obia man moest een baka planga. Wa obia man moest een wap chi broko oso. Le fa de big kel fu fosi betang. Te julek obia man. Gebruik je verstand. Fuka apwa luxe libi. Ju ano wabu obia man. Na heb zuchtig met slag in nakunu. Ik weet waarover ik praat. Na heb zuchtig. Biga yanga greedy. Te slag nakunu fosi. We bribi tak apuku e horbla apuku be meki aptide. Je bribi tak na ingi. Abusingi be meki feni nyantide na di. Je vergiti. Te we kies bepaalde boskopu. Une doing. Une doing. Weten jullie waarom ik zo leef? Ik heb mimi wakabaka ala den boskopu. Nanga de sansale bigis ma be verspel di mi. Te mi be lek famille e groko le kip chimboy. Nooit one day mi trouwe den boskopu na wansei. Daarom ben ik een man die vrij kan leven. Ik heb elke dag eten. Ook al kom jij niet. Of ik denk dat na you met me bij me osso. Of je want transma eko na you kokot luku. De kanga de ai. De yesi. Nanga de snuit. En im luku taki. Meestal nas masabe abe boom. In a libi. Teden bige fal. Des maar dat greedy. Moro de sma. Sa e mek moeite. A trawa na schoolmaster. E lasse e spare money. E kon pai. Fu a money se akseng. Isitel wa guduma kayu. Altijd guduma esuku korting. Altijd heb guduman. Heb zuchtig. Amai kona nga wa bens. Na you. Def amang kona you lang amai reka nge bens ja. Tire mo takwa san pe walom sa atobrong. Wa bigi kurturu brada de insranang. De me karama jolai. No respect jolai. Usap say de jolai kampu druk. Omdat hij niet take money. Aye sapfa ye e nyang. Aye sapfa ye e dringi. Aye sapfa aye e meka libite de opo. Daarom ik aan kampu druk. Hoe als je drukte naar mijn kampu? Vanaf tide ben ik niet take money moro. Mile zeker met druk moro jolai. Omdat u loba gratis investering. U greedy. En na greedy met de kuli. Abe bumorunu. Na get zuchtig voor unu blakaman. Met de kuli abid nyang. Na nga dringi moro unu. Dat moet taketi de keihard. Omdat te blakaboy met money. Hey buy Benz. Te kuli met money. Hey buy dozer. Te kuli met money. Hey buy trekker. Te kuli met money. Hey buy stilzaag. Hey sukwa udu concessie. Te blakaman met money. Hey halwan tra blakaman neer. Te blakaman met money. A arrogant hey luku neer tapa tra blakaman. Dat na a verschil voor unu. Te you no waardeer apchiwang. Te you de in a winti geloof. Te you no waardeer apchin dofo. Na dofo omeki bawa fela.
Maar we bigi eerst naar materieel. We bigi eerst naar een bigi kitty. We bigi eerst naar een bigi Benz. We bigi eerst naar een BMW. Dat wist jullie op je man otegi des mataki meneer. Mevrouw. Iedereen aan een pawinti. Im luka pawinti. Im mekwa begi tafra. Im investeer in a obia. Ja obia sa obia wani. Ja ingi sa ingi wani. Poten pai, srekeng, poten a bangi, pota obia lek fade. Zo willen het niet. Ama op een vermogen, voor lek 100.000 dollar a waarde. Aksama wa 10.000, voor sreka ingi. Ane komoro. Aksama wa 15.000, voor sreka de obia. Sabe make money. Ane komoro. Im tege taki moseta her rokoji. Enough pay me. Dat you know bu obiamang. Vooral blakkamang. Blakkamang vooral. Mi eigen volk. In de meeste gevallen te je ding. Zij kiest terug meestal. Na stank verdank. Ze vergeten. Van de bende. Dit ben kona you. Als deze me kwam fout. De santi you, de kari oplichter, de kosi. Trawe konja anoma waka. Trawe konja ana next je mek moeite jeng. A deze asmano de eens langa you. E vergiet ala den boom. Sa you ben du jeng, lek obiamang. Usap sere me go vooruit. Temi ga tap say. Na de biggie basif me. Temi go luku deng. Da wins ano furu me chawan soft jideng. Usap sere me chara soft. Uit respect voor Sade Dujimi. Uit respect dat tide dankzij ding. Me kies dat tide mitro een bigima in een maatschappij. Maar uno meestal niet. Blakkamang. U go voor op je man afeyanti. Nengre. U go voor op je man afeyanti. We vergiti. Aboom. Fama bega kuno jonu. Faman begi, mek moeite, loes a probleem van familie. Meestal is het stank verdank. Jullie doen verkeerde investeringen. Une bribitak na de obia. De bijiwang e horbakaji unu. Maar in de meeste gevallen une doing. En dat te ushitaki, you ben gudu. Te ushitak now is the time to pay. What goes around, comes around. 7 vette jaren. 7 magere jaren. Er bestaan geen magere jaren. Er bestaan geen vette jaren. Weet je wat er wel bestaan? Voor je verstand. De jaren zijn mager, de jaren zijn vet. Maar jouw hoofd moet altijd eenmaal 24 uur functioneren. Om te denken wat je moet doen met je geld. Fukap sayu libi. Maar in de meeste gevallen doen jullie dat niet. Teju kies de 7 vette jaren. Dat in hem wacht die de 7 magere jaren. In spaar, in pot na wansi. Dat na afverstang. Maar het moment dat je gelooft in 7 vette jaren, 7 magere jaren. Maar je gebruikt je verstand niet. Want ik greedy voor investeer in je geestelijke. Zij hoor bakadjiu. I piraat voor last money. Voor streka je sting. De meeste man zijn economie. Teesi wa man kon na you kampu. Ama kanga wa bigi wagi. Ikot wa lukuje ane komoro. Isap suma ekona you meestal. Des ma say kanga lantibus. Meestal na des ma dat ebo hou you. Teesi was ma kona you. Meestal nga bigi keti. Asmarat ne komoro. De man dat greedy moro de schoolmaster. De man dat greedy moro de juffie. De man greedy moro de verpleegsters. De man dat greedy moro de ambtenaren. Zij spaar voor streka de obiasani. Amangap ome waarde. Die man is miljonair. Die man is bang om te investeren in zijn geestelijke leven. Als men naar jou toe komt als obiamang, vinden ze het gewoon leuk om je te zeggen dat de bladeren naar Gadomek ding. Ze vinden het gewoon leuk
Om gewoon te zien, het is maar een kleine bosje bloemen of een kleine bosje naar een wiri nomo. Ipoji ding. Dat het was maar één prapi. Maar een bagage, als je wegstaat in een prapi, je energie, het is niet belangrijk voor de mens. Daarom zeg ik, dit werk is een stukje ondankbaar werk. Vooral het geestelijke. Daarom moet je kijken. Tesma kona you meestal. Awaka timbo nu kampu. You na 11e. Me begi no teka roko ere. No teka roko. Daarom ik mitaki. Ja bisma na nga boom geestelijke bagage. Maar usap zeiden de no matron dumang. Ja bisma na nga roko konfo. Duma obia. De no matron goed dumang. De no matron obia mang. Isapu zeide. Hun mentaliteit. Hun karakter. Hun arrogantie. Hun grootheid waanzin. Hun stom denken. Egoïstisch denken. Het materiële. Neerkijken op anderen. Arrogantie tot hun mars. Daarom na hier apuku hebben ze geen malo. Na hier ingif ding. Den abi nyang. Na hier obja ding hebben ze niks te vreten. Weet je waarom? De na auroko obja. Maar de arrogant dene boygi. Dene boygi ede fufen loso. En na sakafasi. Toch jetro obiamang. No man no masreka en srefi. Wat jabis ma say wakananga denki dat mi abigi wintam ede. Ik heb geen mensen nodig. Jongen, tem wakago, mi piko ato wiri. Ai, me was mi srefi. Mi no mekis ma was mi. Mi denk dat te wan tron datra. Te wan tron verpleegster im ga kovak. Het zit alleen jou. Het woont alleen jou. Maar je hebt die begeleiding nodig. En begeleiding. Je moet begeleid worden om je doel te bereiken. Het is een investering. En op het moment dat je hebzuchtig bent. Je bent geldzuchtig. Je greedy. Je naboom. Je investeren. Je vrede investeren. In je geestelijke leven. Je piraat. In je tv. Want op je man mag rijbens. Op je man moest wachten lantibus. Meestal. Na de sma dat im luku. Tide of tamara te de bige fal. Dat de kostorio. Da 100 euro we had ja. Maar de mek om een miljoen in alibi. Maar kan de den ga presi. Op je man ben mek moeite. Voor jep ding. Na een bepaalde sani. Den ben kon bige lei a grootheid waanzin. Dat tide of tamara. Te failliet vindt presi. Dat te den jiwap chin kholu. Dat de wan kiriu. Alla ogri. Sa den ka wins die lek op je man do doing. Maar de vergita boom. Sa you do die ding. En de libisma vooral. De lobby hoor op je man. Na feyanti. En waarom zeg ik? Daarom zeg ik altijd X. Mensen vergeten. De mens is niet slecht. Maar de mens is vergeetachtig. En doordien ze zo vergeetachtig zijn. Dan lijkt het alsof ze slecht zijn. If she bepaalde sma. De kwa agu say wasi. In wa stal. De krimeng. Dat go lolo bakay na toko toko. Omdat wa agu otawa agu. Alla blaka man kan kon gudu. Maar isapu say mek une ane leuk. Omdat te wa ningre ap money. E shileka falk moro wan trawang. Te wa ningre ga skoro. E shileka betre moro wan trawang. Tewa ye wa ningre abe boom. En je investeert in wat tra ningre. In de meeste gevallen niet. Vooral tegen Holland. Ano sente ke neef. Ano sente ke nich. Ano sente ke omu. Want awan tang basi. Fu an a familie. Awan channing. Dat e abe boomoro trawang. Terwijl tewa Hindustani Holland. If a man tek aher. If a man tek vanaf e afo. Holland. Van aben boom outdoing. Bij de Creool meestal niet. Dus jullie Creolen hebben een mentaliteitsprobleem. En daarom zeg ik. Het investeren in het geestelijke. Dat is jullie probleem. Vandaag aan de dag. Misdoont op een stoel. Lek Obiamang. Lek Dresimang. Lek Kulamang. Ik heb duizenden geïnvesteerd
in wat ik vandaag hier heb. Ik heb duizenden betaald. Ik kan het niet tellen. Minomater om mijn money me investeer. In mijn geestelijke. Dat tire na de mis donja. En nog gratis. Migwa obiamang. En nog gratis mi wiki. Ik heb betaald. Dat tire na de mis don. Tap mi bangi. Lek obiamang. Lek doemang. Ik was niet bang om te investeren in mijn geestelijke leven. En daarom heb ik vandaag, daarom kan ik vandaag de vruchten van plukken. Maar bepaalde mensen denken dat ik kon naar jou. Dat ik pa jou 1000 gelu. Dat ik niet kom dat ik denk je val. Bepaalde sma. Dat ik pa jou 10 gelu. Tien of tamara dat ik igo bij wa wagi. Dat ik jou 10 gelu bij de wagi. Ik weet het, ik ben een mensenkenner. Allemaal saptaki mi apwa ati fu go to. Maar als ik je moet wijzen op punten, als ik je moet confronteren met de realiteit, ga ik het doen. Weet je waarom? Nooit meer ben go in discussie. Lange de biggie man. Sabe poti wiri jideng. Sabe poti wiri jimi. Nooit wande mi ta grofu. Lange de obia man. De biggie pa, de biggie ma. Sabe make moeite jimi. Nooit meer dwing. Maar in de meeste gevallen, Tesma kona you. Lek obiamang, verwachten ze dat je in een bakkaplanga moet wonen. Op het moment dat je lek obiamang, go vooruit. Dat is een mooi stronterij. Maar was hoeveel go vooruit, dat mi moest pina. Oh, de wa mooi ka. Moko was hoeveel win suribet. Dat zijn doe mi. Ik denk dat moko was hoeveel win suribet. Dat misref abe van oudu. Temo wasi van Christching. Omdat je geluk na je geluk. Mi geluk na mi geluk. Maar if u gawa op je kampu. Ategu tak o wasunu. Fi bij wawagi. Daarmee waka. Donderop. Elei. If u gawa op je man. Ama o wasi fi weer wan bigi keti da inschrif nabi. I kan go elei. O nya yu mon elei. If you gawa op je man zo jiwa geluk. Fibo wa oso. Da inschrijf van euro seitan. Ik kan go ana oso. Ik kan go ele. Ojo te you. Te you want jiwas ma succes. Te you want jiwas ma geluk. In alibi. Moet je ook geluk hebben. Ik kan geen pechvogel zijn. Dan baat ik je om gelukkig door het leven te gaan. Zoals kop you. Als je het doel wil bereiken. In het geestelijke mag geld jou de baas niet spelen. En daarom wat lofding. Te pina nakding. Te slag nakding. Dat is Shino taki boy. Nu is het een tijd om te betalen. Omdat dat ingi. Make me kon gudu. Apuku. Make me kon gudu. A ingi. Aduma kama. A make me kon gudu. Maar die a make me kon gudu. Mi no dry look en baka. Die a make me abi nyang. Die me do mi ondergrond. Hij zorg me dat ik make me lie money in alibi. Maar die a make die a gym money. Dat hij me dat luku mi sting. Luku mi baka. Voor wat hoort wat. Meestal doen ze het niet. Dat deze dat pina begin nak ding. De begin gas strafu. Jaar in jaar uit. Apaima e kon terug. Omdat je is strafusma. Vooral if je greedy voor investeren in je eigen ziel. Vooral if je greedy voor investeren in je eigen geestelijke leven. Dan is de slag dat onak you. En dan een braadkant heeft me katak voor me mofo. Nooit meer pot die stondje was maar een passie. Ik zeg het elke dag. Ik ben streng. Als je rommels met me praat, ga ik je op je plaats zetten. Maar nooit more nep you. Ik ga het niet doen. Ik ga het nooit doen. Begrijp je? Ik ben een eerlijk persoon. Omdat Samino lobby, mine potin mi matsaka. Maar te you greedy investeer in je geestelijk leven. Tide of Tamara. Te you ben de miljonair. I begin fal. Dat wordt takas me wisunu. Dat wordt takas ma eja rusunangonu. Nee.
Het is meestal door arrogantie, gierigheid, hebzuchtigheid. Investeren in je geestelijke leven kost geld. Ja? Als God jou een waarde heeft gegeven van meer dan 1 miljoen. En een Obiama vraag je 10.000 ervoor. En dan gaat je. If a Obia a puku a kromanti a ingi a duma kama a aisa a jebri. Make you tro gudumang. Ma you ne bribi tak na emeki abeng. Tide na day. Dat te isidak Obia. Ne free moro in a drink. Te isidak slag bige na ki you truck you waarde bige go achteruit. Da yo shitak wa yo gawan presi. Da Obia mo kotwa lukuno te itaki dangawa Obia. Im dry looking. Da I greedy looking. Da tide of tamara to bige fal. Da wo tak nasma wisunu. Nee, u greedy, u hebzuchtig. U greedy, u nuna omdag Hubert. U greedy, u vrede investeer. En te u vrede voor investeer in uw geestelijke. Tide of tamara te kon pai. No charisma wismang. Dankzij jouw eigen gierige mentaliteit. Dankzij jouw eigen denken. Jouw arrogantie, grootheid, waanzin. Nadat emeki val meestal. Daarom moet je kijken. Foswa kuli. Foswa Hindustani. Bouwa villa. Altijd dofo bouw fossi. Maar de blakkama eerst de villa. Weet je waarom ik een groot huis heb gebouwd? Ik heb eerst mijn dofo gemaakt. Is mijn geheim. Ik deel het met jullie. En die mek mi dofo fossi. Maar kan dat mi mek wa osof toe camera. Dat mi ta hoor abribi van Obia. Dat bakarata mek mi tang. Dat mi shitak mi droom. Mijn droomhuis is waar gekomen. Door hard werken. Roko Obia. Ik heb mijn ballen ervoor gezweten. Want wat los maar ik denk dat de aproko winti. Dat is doodgewoon. Dat ik denk dat je aproko winti. Dat ik denk dat ik na so yo gudu. So boeien je na touwtje van bere. So boeien je aproko winti. Dat je hebt ede winti. Ik denk dat je hebt ede winti. Dat je nog sap niet eens nooit die poti poot in busi. Nooit is go in busi. Nooit informata. Dat je hebt ede winti. Dat je don't op je kont. Omdat je ede winti. Hoe denk dat je ede winti te we doen illegaal sani. Nou denk dat omdat je op ede winti te we doen bepaalde illegaal sani. Dat je ook goed nou denk dat je valk. We Obia ne go naar kroeg toe. Winti ne go gepaard naar kroeg toe. Winti naar eerlijkheid. If je roko winti, moet je ballen zweten. If je hebt ede winti, im gebruik je ede. Fi bereik a doel. Sa a contract, sa Obia ap nanga you. A contract sa gado ap nanga you nanga de boeie. Je moet er nou werken. Maar je kan geen ede winti hebben. In ook abi duma Obia roko winti. Dat zet je op je hoge droge. Dat die of tamara teesi taki inega fesi. Dat je takas mee wish you. Ten you greedy investeer. In je geestelijke leven. Die of tamara te bige pinale kwa kerka lata. Unom takas ma wisunu. Omdat no wa mano masreka esrefi. You kan shina you fesi. Maar no wa mano she egi baka. Tanga nee. Tanga deeftide. No wa man. No teke pure oog, da luke egi baka. Nasma e shina yu baka. You e shina wa strawan baka, wasma e shina yu baka. No wa libis me grota puno she egi baka. Ane basta. Nasma o yepisma. O abusre fanoudu. Ma te uko ina winti geloof. U di respecti. Boygi nanga sakafasi. Da o shita ko bereik udul. Dat was mijn korte boodschap. En aan respectie, sami apfude bigi wang. Sa leimi, met tirena demis donja. Ik heb geïnvesteerd in wat ik vandaag heb. Ik heb eerlijk geïnvesteerd, waar er ook fouten zijn plaats. Fouten hebben ook plaatsgevonden. Maar opzettelijkheid heb ik nooit iets met iemand gedaan. Nooit meer door expressie naar wasma. In alibi. Ja? Dus met Joe eye-opener baka. Niks is mij overkomen, maar hoe staat dat na zo met Chami life? Ik wil dat mensen iets eruit moeten leren. Ja? Winti na arrogantie, ne fare in wan boto. Winti no sabi bigiting, winti no sabi elite, winti no sabi rode loper. Dat je versta im gebruik. Alasan sa je wan gebruik, alasan sa je wan bereik in jullie bi. Moet je hersenen, je verstand gebruiken. En vooral investeren in je geestelijke. Dan ga je de top bereiken.
A bergi sa je kring. Toch, a mountain sa je kring. Yo dora top. Maar het eerste dat jullie moeten weten. Tewe suku yepi. Vooral na a presi voor antama van busra ma in van gritoto. Tewe suku yepi. If we no kring na yusrefi. Uno ma konami. If you no kring na yusrefi. You no fen yepi. If you no kring na yusrefi. Je go suku yepi na wa obia kampu. Je hebt een heukelachtige mentaliteit. Je hebt een roddelachtige mentaliteit. Je bent met 2 gezichten hier gekomen. You no fen yepi. Vroeg of laat. A winti o uit masker you. Een masker voor je opvadong. Dat we tak minobong. Nee. Om de reen nanga usrefi fossi. Dat gado nanga den boom konfo. Nanga de je ohor baka juno. Mi parodi. Te wan tradi baka. Doei mijn lieve mensen. Ik wil een pokoe voor jullie zetten. Maar mooie pokoe. Wat dit. Oh ja, hier was mooi wang. Stoffie. Hey, me.